Elke maand wordt er in de Ouverture lezingen gehouden. Deze lezingen die staan in het teken van Nieuw Babylon 3. Dit houdt in dat vanuit de inwoners, vanuit de betrokkenen, wordt er aan de hand van discussies, aan de hand van vragen, wordt er een visie ontwikkeld over de toekomst van West-Zeeuws-Vlaanderen. Hoe gaat deze streek eruit zien over 50 jaar? Nou, daar hebben we jouw hulp bij nodig, dus graag nodig ik je uit om elke eerste vrijdag van de maand in Sociëteit de Ouverture aanwezig te zijn om ook jouw bijdrage te leveren. Ja, gezondheidszorg. Het is een heel breed begrip. Dat betekent ook dat ik keuzes heb moeten maken. Sommige dingen zullen verwacht voor u zijn, andere denkt u van, goh, hoe komt u daar nu bij? Of denkt u soms van, waarom is dat niet aan de orde gekomen? Want op een of andere manier hebben we allemaal met gezondheidszorg te maken. Het zij als patiënt, misschien nu nog geweest, als cliënt, misschien iemand die werkt in de gezondheidszorg of meerdere mensen. En sowieso geldt voor ons allemaal dat we zorgpremie betalen en ook daar zit een belangrijke link met de gezondheidszorg. Ik heb een keuze gemaakt voor een aantal onderwerpen. Als het gaat om begrippen in de gezondheidszorg, dan is het niet de bedoeling dat deze allemaal behandeld worden. Het gaat er mij om een klein beetje een beeld te geven toen ik nog jong was. En dat is ondertussen heel lang geleden. Toen hadden wij het over, bij mij in het dorp, we gaan naar de dokter. Ik geloof dat het begrip huisarts niet eens ter sprake kwam. We wisten dat als er iets was, dan moest je naar het ziekenhuis. Dat was op 10, 15 kilometer afstand. Als er echt iets was, naar het academisch ziekenhuis. Dat was geloof ik 100 kilometer. En dan was er ergens in de provincie ook nog zoiets als een gekkenhuis. Tegenwoordig zijn er allerlei begrippen rondom de zorg. We hebben eerste, tweede, derde lijnszorg. We hebben ook nulde lijnszorg. We hebben anderhalve lijnszorg. We hebben cure en care. We hebben preventie. We hebben alternatieve zorg. We hebben zelfzorg. Het gaat maar door en er komen steeds nog nieuwe begrippen bij. En je kunt je afvragen van wat is dat nou met die begrippen en gaat dat door op een of andere manier, komen daar meer bij? En ik denk dat daar de komende jaren nog heel veel begrippen bij komen, omdat deze begrippen vaak ontstaan omdat complexe problemen vaak op een manier met taal worden opgelost. Zo hebben we op een bepaald moment kregen we ineens de ketenzorg en de transmurale zorg. En eigenlijk was het helemaal niet zo nieuw, maar daar werd een etiketje aangehangen en dan leek het een oplossing te zijn. Als we kijken naar het huidige kabinet, het demissionair kabinet heeft grote transities in de zorg doorgevoerd. Grotendeels met bezuinigingen, maar er is het begrip participatiesamenleving aan vastgeplakt. En dan hebben we ineens een oplossing met een mooi woord en met een mooi begrip. En zo is het volgens mij met een heleboel van deze begrippen ook gegaan en er zullen er de komende jaren volgens mij nog een heleboel bij komen. En dan is het alleen te hopen dat er ook begrippen gaan verdwijnen, want anders kan mijn plaatje niet meer mee. In het midden staat gezondheid. En dat is wel een cruciaal begrip, denk ik. We beschikken al heel lang over een definitie van de Wereldgezondheidsorganisatie. Als het gaat om begrippen in de gezondheidszorg, dan is het niet de bedoeling dat deze allemaal behandeld worden. Het gaat er mij om een klein beetje een beeld te geven toen ik nog jong was. En dat is ondertussen heel lang geleden. Toen hadden wij het over, bij mij in het dorp, we gaan naar de dokter. Ik geloof dat het begrip huisarts niet eens ter sprake kwam. We wisten dat als er iets was, dan moest je naar het ziekenhuis. Dat was op 10, 15 kilometer afstand. Als er echt iets was, naar het academisch ziekenhuis. Dat was geloof ik 100 kilometer. En dan was er ergens in de provincie ook nog zoiets als een gekkenhuis. Tegenwoordig zijn er allerlei begrippen rondom de zorg. We hebben eerste, tweede, derde lijnszorg. We hebben ook nulde lijnszorg. We hebben anderhalve lijnszorg. We hebben cure en care. We hebben preventie. We hebben alternatieve zorg. We hebben zelfzorg. Het gaat maar door en er komen steeds nog nieuwe begrippen bij. En je kunt je afvragen van wat is dat nou met die begrippen en gaat dat door op een of andere manier, komen daar meer bij? En ik denk dat daar de komende jaren nog heel veel begrippen bij komen, omdat deze begrippen vaak ontstaan omdat complexe problemen vaak op een manier met taal worden opgelost. Zo hebben we op een bepaald moment kregen we ineens de ketenzorg en de transmurale zorg. En eigenlijk was het helemaal niet zo nieuw, maar daar werd een etiketje aangehangen en dan leek het een oplossing te zijn. Als we kijken naar het huidige kabinet, het demissionair kabinet heeft grote transities in de zorg doorgevoerd. Grotendeels met bezuinigingen,
maar er is het begrip participatiesamenleving aan vastgeplakt. En dan hebben we ineens een oplossing met een mooi woord en met een mooi begrip. En zo is het volgens mij met een heleboel van deze begrippen ook gegaan. En er zullen er de komende jaren volgens mij nog een heleboel bij komen. En dan is het alleen te hopen dat er ook begrippen gaan verdwijnen, want anders kan mijn plaatje niet meer mee. In het midden staat gezondheid. En dat is wel een cruciaal begrip, denk ik. We beschikken al heel lang over een definitie van de Wereldgezondheidsorganisatie. Die dateert uit 1948. Dus die gaat al heel lang mee. Als we het hebben over termen van 50 jaar, vooruitkijken of terugkijken, dan is dit een interessante. Alleen deze definitie is wel verouderd geraakt. Deze definitie wordt tegenwoordig beschouwd als eigenlijk een statische definitie, omdat die zich heel erg richt op ziek zijn en op beter worden. En sinds ongeveer 2-3 jaar misschien beschikken we over een nieuwe definitie vanuit het begrip positieve gezondheid, ontwikkeld door Machteld Huber, een Nederlandse. En dit is ook een begrip wat in het project Goed Leven wordt gebruikt. En het mooie van dit begrip is dat het een aantal herkenbare kenmerken heeft die in de oude definitie ook zaten. Natuurlijk gaat het om fysieke kenmerken. Heb je gebreken, moet er medische hulp verleend worden. Maar de uitbreiding hierin zit hem vooral in aspecten als zingeving en de wijze waarop je deelneemt aan het maatschappelijk verkeer. En deze definitie wordt dan ook als een dynamische definitie beschouwd, omdat die heel erg uitgaat van wat de mens zelf kan en wil. En daarmee ook regie geeft aan de mens. En deze definitie dit is meer dan taal. Dit biedt gewoon voor de komende jaren heel veel mogelijkheden om op een andere wijze met zorg om te gaan. Want zoals we het nu ingericht hebben, gaan we vastlopen. Dus vandaar dat ik heel graag zelf gebruik maak van deze definitie. Het spinnenweb wat aangegeven is, dat geeft aan dat je op de verschillende items die hierin zitten kunt scoren. En het beeld in het spinnenweb geeft aan hoe het met iemands welbevinden op een bepaald moment is. En dan gaat het niet meer over ziek zijn, maar dan gaat het hoe je op dat moment in het leven staat en hoe je omgaat met datgene wat je is overkomen. En daar zit een vrij wezenlijk verschil in. Van daaruit kom ik terecht bij de veroudering. Wellicht is ook hier het plaatje niet helemaal goed zichtbaar, maar deze mevrouw hoeft sinds zomergasten vorig jaar nauwelijks meer toelichting. Dat is professor Andrea Meijer. Van oorsprong Duits, hij is lang hoogleraar geweest in Nederland, is dat nu nog parttime en ook parttime in Australië. En zij heeft eigenlijk geïntroduceerd dat we veroudering als een ziekte moeten gaan beschouwen. En dat we op basis daarvan er dan ook wat aan kunnen gaan doen. En daar is zelf aan gekoppeld van, we moeten niet tevreden zijn met onze levensverwachting op dit moment. Nee, sterker nog, we kunnen misschien wel 120, we kunnen misschien wel 130 jaar gaan worden. Zij heeft daar ook een boek over geschreven. En de verouderingsgeneeskunde zoals zij daarmee bezig is, die richt zich heel erg op verouderingscellen. En pogingen om op het niveau van de cellen de veroudering te gaan stoppen. Daar worden experimenten met muizen mee gedaan. En de verwachting is dat dat ook voor de mens toepasbaar zou zijn. Mijn verwachting voor de komende jaren is dat op dit terrein heel veel gaat gebeuren. Omdat het op een of andere manier toch appelleert aan het gevoel wat in heel veel mensen zit van, we willen nog lang niet doodgaan. En het liefst zouden we altijd blijven leven. Dus spreekt zoiets aan. Andrea Meijer is een goed ambassadeur voor dit onderwerp. Ze weet het goed, charmant te brengen. Dat scheelt. Maar waarom het vooral volgens mij echt een enorme belangstelling zal gaan krijgen, is omdat ik denk dat de farmaceutische industrie hier een verdienmodel in gaat zien. Op het moment dat aangetoond zou kunnen worden dat op het niveau van de cellen veroudering te bestrijden is, dan zijn er medicijnen of wat voor toestanden dan ook nodig. En dan zal daar een enorme vraag naar zijn vanuit de gedachte van, ik hoef nog lang niet dood te gaan, ik kan nog vele jaren mee. Als dat inderdaad zo is, dan gaat dit ook enorme consequenties hebben. Dan gaat het heel veel van de thema's die hier langs de wand te zien zijn, gaat dat gewoon raken. Dat heeft gewoon consequenties voor het onderwijs,
voor de economie, voor de gezondheidszorg, voor verkeer. Overbevolking gaat dan mogelijk een rol spelen. Dus mogelijk is dit voor de discussie straks een interessant thema, ook vanuit filosofische optiek gezien, van willen we er wel naar streven om 130 jaar te gaan worden? Misschien is dat een aardige om die even te laten bezinken. Dan ga ik daarmee naar het volgende thema, voeding. En dan wil ik het niet hebben over over die superfoods. En dan wil ik het ook niet hebben over hypes als het paleo-dieet of het zandloperdieet of wat er dan ook maar is. En dan gaat het mij meer om het volgende. Er wordt in Nederland al heel veel gedaan aan onderzoek op het terrein van voeding. We hebben in Nederland een voedingscentrum. We hebben TNO-voeding en gezondheid. We hebben een opleiding vanuit de Universiteit van Wageningen, waar vrij diepgaand onderzoek gepleegd wordt en onderwijs gegeven wordt op het terrein van de relatie voeding en gezondheid. Alleen wat er volgens mij ontbreekt is dat de verbindende schakel wordt gemaakt met de geneeskunde. Voor zover ik weet krijgen geneeskundestudenten in hun opleiding nauwelijks met voeding te maken in de zin van wat kan nu de relatie tussen voeding en gezondheid zijn. En dat is dan eigenlijk van de zotte, als ik een voorbeeld vanuit de persoonlijke omgeving te noemen, een aantal maanden geleden hoor van iemand die al maanden in onderzoek is bij een maag-darm-leverarts met darmklachten, dan een keer bij toeval ergens te horen krijgt dat misschien gluten eens een tijdje gemeden moeten worden. De betreffende persoon doet dat en is binnen no time echt van de klachten af. Dat is raar, vind ik, dat dat niet vanuit de geneeskundehoek komt. En het zal langzamerhand misschien gaan veranderen met jonge artsen, maar zeker de oudere categorie heeft dit onvoldoende op het netvlies staan. En er zijn enorme gevolgen, denk ik. En dit wordt zelfs al doorgetrokken, ook in de GGZ-sector, geestelijke gezondheidszorg. Daar wordt vanuit Amerika nu vrij serieus onderzoek gedaan van wat is de invloed van voeding op depressies, maar ook op ADHD, op psychische stoornissen en dergelijke. En dat begint langzamerhand in Nederland nu ook omarmd te worden. En ik denk dat daar enorme slagen gemaakt kunnen worden als steeds nadrukkelijker op basis van onderzoek aangetoond kan worden dat die relatie er is. Tussen wat we tot ons nemen, wat er in onze voeding zit en wat soms psychische klachten zijn. En dan zou je misschien zelfs kunnen voorstellen dat op een bepaald moment de overheid gaat ingrijpen en voedingsrichtlijnen gaat geven. Ten slotte hebben we volgens mij al een zoutconvenant. Ik geloof overigens dat dat in België is. Maar daar wordt er nadrukkelijk gekeken van wat is nou het percentage zout wat in het voedsel zit? En wat betekent dat voor onze gezondheid? Nou, dat zou je veel breder, denk ik, kunnen doortrekken op meer terreinen, op meer producten en kijken van wat zijn die effecten daarin. En dan denk ik dat je vanuit de voeding nog hele grote slagen kunt maken, want we hebben het wel veel over preventie. Maar dat is dan stoppen met roken en dat is minder drinken en dat is wel één aspect. Maar besteed te weinig aandacht, denk ik, aan ons dagelijks voedingspatroon. En vanuit de GGZ wordt ook steeds nadrukkelijker nu gezegd van we willen het met z'n allen niet echt toegeven, maar het is absoluut duidelijk. In de westerse maatschappij eten we heel erg ongezond. Daarnaast bewegen we nog veel te weinig. En dan wordt daar ook nog de stress bij gehaald die we onszelf opzadelen. En dat leidt tot heel veel psychische klachten. Maar heel nadrukkelijk dus ongezond eten en kijken naar wat voeding daarbij kan betekenen. Dan gaf ik al aan, als het gaat om de huidige gezondheidszorg en proberen verderop te kijken, dan kun je niet om e-health heen. En e-health is een vrij ruim containerbegrip. Er zijn wat definities. Over het algemeen wordt op dit moment toch wel gehanteerd dat het vooral gaat om het gebruik van de informatie- en communicatietechnologie. Dat het moet gaan om ondersteuning voor de gezondheid en de gezondheidszorg. En daar is als apart hoofdstuk, wordt daar vaak bij benoemd, AI, Artificial Intelligence. Dat is nog steeds vrij ruim en dat leidt tot de volgende plaatjes
waar je hele eenvoudige dingen ziet als bijvoorbeeld het online kunnen maken van een afspraak. Het heeft lang geduurd voordat het in de gezondheidszorg ook kon. Je kon al lang je vliegticket boeken, maar nog nooit een afspraak online maken met een ziekenhuis. Dan zitten daar helemaal voor jullie linksboven zitten daar voorbeeldjes van een aantal apps. Ontwikkeling die heel snel gaat de laatste tijd. Domotica bovenin wordt als term genoemd. Dat is een soort verzamelbegrip voor de wijze waarop je elektronica in de zorg in kunt zetten. Gaming wordt tegenwoordig heel serieus in de gezondheidszorg ook gebruikt. Met name in de geestelijke gezondheidszorg worden vanuit games trainingen gedaan. Maar ik hoorde onlangs ook van mijn eigen fysiotherapeut dat ook binnen die beroepsgroep, binnen dat vakgebied, ook al van gaming gebruik wordt gemaakt. Een voorbeeld werd genoemd van patiënten die nekklachten hebben en moeten leren bewegen. Daar zijn speciale games voor gemaakt. Je krijgt een virtual reality bril op en vervolgens moet je dan een soort spelletje, iemand die objecten moet ontwijken, moet je met je ogen proberen te volgen en met je hoofd bewegen. En dat schijnt te helpen om je nek soepeler te laten lopen. Dit zal een enorme vlucht gaan nemen de komende jaren en hier zijn denk ik geen voorspellingen op te doen van wat dit over 50 jaar zal betekenen. Want als dit plaatje over 3-4 jaar getoond wordt, zeker aan jongere mensen, dan zullen die lachen en zeggen van goh, hield men zich daar 3-4 jaar geleden mee bezig. Zo snel gaan dit soort ontwikkelingen op dit moment. Maar er komen dan nog een aantal bij. Hier helemaal bovenaan, dat is de Care-O-robot, die mogelijkerwijs in verpleeghuizen rond kan rijden en de drankjes, het eten kan rondbrengen. Links onderaan, dat is Zora, dat is een robot die bewegingen kan stimuleren bij mensen, dansjes kan voordoen en dergelijke. Rechts onderaan staat de operatie-robot, die in ziekenhuizen al gemeengoed geworden is. En helemaal links bovenaan, en dat zal heel lastig zichtbaar zijn, maar dat is een voorbeeldje van een hele kleine chip die in het lichaam ingebracht kan worden. Waar nu al sommige mensen mee experimenteren, die een chip laten inbrengen waarmee ze hun huisdeur kunnen openen, waarmee ze kunnen afrekenen. Maar hier worden ook ontwikkelingen voorzien binnen de gezondheidszorg, het opslaan van je medisch dossier, wat je op deze manier bij je zou kunnen dragen. De vraag is hoe snel dit echt geïmplementeerd kan worden. De ontwikkelingen zijn er, de mogelijkheden zijn er. Vooralsnog kost het heel veel geld. De echte toepassing moet uiteindelijk toegelaten worden door bestuurders in instellingen. En dat zijn over het algemeen toch nog wat de ouderen, denk ik, die wellicht minder affiniteit met dit onderwerp hebben. En de vraag is ook nog altijd van zo'n chip bijvoorbeeld, willen we dat? Persoonlijk moet ik er op dit moment niet aan denken om een chip geïmplementeerd te krijgen waarop gegevens staan of wat dan ook. Maar er was onlangs een artikel waarin werd aangegeven dat mensen die dat op termijn niet zouden willen, dat zouden wel eens de nieuwe gehandicapten in onze maatschappij kunnen worden. Op die manier wordt er dus al naar deze ontwikkelingen gekeken. Dus heel veel mogelijk. Vooralsnog, met name deze meer fysieke zaken, dure ontwikkelingen. En nog niet iedereen staat te springen, denk ik, om ze er sterk voor te maken om het ook daadwerkelijk toe te passen. En ik vind het zelf ook moeilijk om mij voor te stellen dat ik op enig moment een verpleeghuis zou binnenkomen en ik zou daar al die robots in de gangen tegenkomen. Ik krijg dat plaatje nog heel moeilijk voor ogen, maar ik ben benieuwd straks of jullie daar andere ideeën bij hebben. Ook weer de geestelijke gezondheidszorg maakt daar tegenwoordig steeds meer gebruik van. Een hele bekende is en vrij populair ook aan het worden, grip op je dip. Dus met name geschikt voor jonge mensen die tegen een depressieve toestand aanzitten. Die kunnen online vragen invullen, die kunnen online een soort consult aanvragen, krijgen daar dan online ook weer reactie op. Het schijnt al heel veel gebruikt te worden. Het
ja, het e-mental health neemt steeds meer toe. En op dit moment heb ik een opdracht binnen een instelling voor geestelijke gezondheidszorg. Daar is ook een cliëntenportaal ontwikkeld, waar ook steeds meer cliënten zelf op inloggen. En de volgende slag die daar nu gemaakt gaat worden, is dat de aansluiting via het cliëntenportaal ook via een app op je smartphone al zou kunnen plaatsvinden. En ook daar geldt dat met name de jongere cliënten daar erg enthousiast over zijn. En met name de oudere behandelaars heel erg terughoudend zijn. Daar ligt een behoorlijke generatiekloof. Maar dit zullen de ouderen niet tegen kunnen houden. Dan komen we op de toegankelijkheid van de zorg. Er zitten een aantal componenten in. Puur fysiek. Kijkend naar bijvoorbeeld deze regio. Hoe lang blijven er nog ziekenhuizen beschikbaar in deze regio? Nou is het grote voordeel hier. België heeft de laatste jaren in enorm tempo aan het grensgebied ziekenhuizen neergezet. Maar de periode dat ik in Zorgzaam zat, kan ik me nog herinneren dat het toch wel heel duidelijk speelde dat het ziekenhuis eigenlijk te klein was om financieel gezien overeind te houden. En toch iedereen vond dat Zeeuws-Vlaanderen niet zonder een eigen ziekenhuis zou kunnen. De vraag is hoe lang we dat inderdaad vol kunnen houden. Ook financieel, met name financieel gezien, denk ik. Daar zit als tussenstap dat die toegankelijkheid op grond van die e-health ontwikkelingen digitaal gezien makkelijker kan worden. Er kunnen online consulten plaatsvinden. Maar hoe je het ook bent of keert, als er operaties moeten plaatsvinden, dan kun je nog zo'n mooi toekomstperspectief hebben, maar die zullen nog altijd in goed geoutilleerde OK's moeten plaatsvinden. Dat gaan we, voorzie ik, nog niet digitaal oplossen. En dan heb je naast de financiële component, die de komende jaren denk ik steeds nadrukkelijker een rol zal gaan spelen, want we geven in Nederland veel geld uit aan de zorg. Ik denk dat het rond de 80 miljard is en de huidige demissionair minister heeft wel successen bereikt door de groei van de uitgaven van de zorg af te remmen, maar het blijft nog steeds een heel groot bedrag. En ook met een klein beetje groei wordt dat bedrag steeds groter. En het zal wel uiteindelijk ook uit die zorgpremies moeten komen. Dus dat wordt echt een probleem, een politiek probleem voor de komende jaren. En dat wordt ook een maatschappelijk probleem. En daar zie je ondertussen de eerste signalen van, heel recent. Vorige maand Helene Dupuy, voormalig VVD-senator, heeft aangegeven dat we tegen hele scheve verhoudingen gaan aanlopen in Nederland. Zij zegt van, het is toch eigenlijk bizar dat wij in Nederland maar 30 miljard aan scholing uitgeven, onderwijs, en dat wij 80 miljard aan de zorg uitgeven. En zij pleit dus voor een verbinding van de domeinen. Ze zegt, een goede scholing kan gewoon bijdragen tot een betere gezondheid. En de tweede quote die daaronder staat is van Wim van der Meren, de directievoorzitter van zorgverzekeraar CZ. Die verwijst ook naar de scholing, maar die houdt ook een pleidooi voor versterking van arbeid. Want die zegt ook, hij zegt, binnen onze verzekerde populatie zien wij dat mensen die op een of andere manier tussen wal en schip raken in de maatschappij, als ze hun baan kwijtraken, geen perspectief meer hebben op werk, dat ze tegen depressieve klachten aanlopen, dat dat lichamelijke effecten heeft. Dus ook hij zegt van, laten we die geldstromen niet te geïsoleerd bekijken, maar laten we echt gaan kijken hoe we de verbinding maken. Want goed geschoolde mensen die werk hebben, die plezier in hun werk hebben, staan beter in het leven en voelen zich gezonder daardoor. En Wim van der Meren is iemand die eerder de knuppel in het hoenderhok heeft gegooid. Die is een paar jaar geleden is hij degene geweest die heel nadrukkelijk heeft neergezet van we moeten kwaliteit moeten we gewoon meetbaar maken. Er moeten indicatoren komen. En hij heeft toen onder andere geïntroduceerd dat voor bepaalde operaties een specialist een minimaal aantal operaties zou moeten doen. Wil die kwalitatief goed werk kunnen leveren. Hij is toen met heel veel hoon overvallen. Maar uiteindelijk zijn voor heel veel operaties minimum aantallen vastgelegd. En zijn er heel veel indicatoren voor kwaliteit gekomen. Dus Wim van der Meren zou je op dat gebied wel een klein beetje als een visionair kunnen zien. Misschien had hij hier moeten staan. Maar dit is een nadrukkelijk pleidooi voor het is niet meer houdbaar zoals we nu werken. De bedragen die daaraan hangen,
Dus we zullen breder moeten kijken, we zullen die domeinen moeten gaan verbinden, we zullen ze niet langer geïsoleerd moeten blijven bekijken. En dat brengt mij dan ook op het project Goed Leven. En dan neem ik heel even een slokje. Het project wat een aantal jaren geleden in deze regio ontstaan is in het kader van de proeftuinen die VVS destijds heeft benoemd. Projecten die erop gericht zijn om met innovatieve ideeën te komen, die de kwaliteit van zorg en de kwaliteit van leven van mensen verbeteren. Die vernieuwend zijn en die, als het goed is, ook nog geld zouden moeten besparen. Het project Goed Leven speelt daar heel nadrukkelijk op in. En wat ik het aantrekkelijke van dat project vind, is dat het gebaseerd is op de community-gedachte. En het neemt ook het begrip van Margaret Huber, ik noemde dat in het begin al, positieve gezondheid, als uitgangspunt. Maar het is er nadrukkelijk gericht op om de mensen er zelf bij te betrekken. En zorg, gezondheidszorg, is heel lang aanbodgericht geweest. Er werden ziekenhuizen neergezet en er werd buiten de mensen om bepaald wat het aanbod zou zijn. En dit project probeert mensen breed erbij te betrekken. Probeert via online communities, probeert via netwerkbijeenkomsten mensen ook met elkaar in gesprek te laten gaan, dingen met elkaar te laten delen. En dat draagt ertoe bij dat je een actievere opstelling hebt in je eigen gezonde leven en je eigen welbevinden. En op deze basis denk ik dat er gewoon stappen te maken zijn die uiteindelijk ook, als je het goed in kaart kunt brengen, ook financiële voordelen gaan bieden. Uiteindelijk zal dat betekenen, denk ik, dat mensen een kleiner beroep gaan doen op de reguliere gezondheidszorg en met name op de dure voorzieningen, die het lastigst in stand te houden zijn. Aardig dingetje, ik weet niet of jullie daar, nee hij is niet zo goed zichtbaar denk ik, maar ik weet niet of jullie daar bekend mee zijn, maar er is vanuit het project Goed Leven een digitale omgeving opgezet waarin heel veel gegevens breed rondom gezondheid verzameld zijn van mensen en waarin onderlinge vergelijkingen worden gemaakt tussen de kernen ten opzichte van het totaal van de regio, ten opzichte van de provincie. Daar zitten cijfers in hoe de zelfredzaamheid van mensen is ten opzichte van die in andere kernen. Hoe het psychisch welbevinden is, hoe men de toegankelijkheid tot zorg ervaart en die cijfers die worden dan vergeleken. Dit is niet iets waar, denk ik, blind op gestaard moet worden, maar het is wel een mooi hulpmiddel, juist voor die netwerkbijeenkomsten die nagestreefd worden, juist voor die community-gedachte. Dat geeft aanknopingspunten van, hey, als het zo in Sluis is dat het psychisch welbevinden toch wat lager ligt dan in de rest van de provincie of in de regio, wat is er dan aan de hand? Wat speelt hier dan? En dat kunnen dan signalen zijn waar je dus binnen een netwerk of binnen je community mee aan de slag kunt en waar je kunt oppakken van hoe kunnen we daar gezamenlijk aan werken. Zonder dat we meteen roepen van er moet hier een klein ziekenhuisje komen. Want dat zal niet de oplossing zijn. Dus een mooi project, denk ik, met heel veel mogelijkheden. En ik hoop ook echt dat dit project overeind kan blijven. Dit verdient echt een kans om tot een succes te worden. En het zal resultaten hebben, ongetwijfeld. Met dit boekomslag van Midas Dekker, Vergankelijkheid. Hoe we ook naar de zorg kijken, nu en in de toekomst. We zullen ons moeten realiseren dat we als mensen sterfelijke wezens zijn. Er komt een einde aan ons leven en dat kunnen we oprekken naar 80, naar 120, naar 130, hoe dan ook. Maar er komt een einde aan ons leven. En ons leven is ook maar in beperkte zin maakbaar. Ondanks alles wat ons wordt voorgehouden en dat alles opgelost kan worden. Maar daar zitten absoluut grenzen aan. Dus hoe je het ook wendt of keert, wij zullen moeten dealen en moeten leren omgaan met datgene wat zich aandient, wat tot ons komt. Daar hoort ziekte bij, daar horen gebreken bij, daar hoort onrust bij, daar hoort bij dat je je soms even niet zo lekker voelt. En daar zullen we mee moeten leren omgaan. En dit boek is al, ik geloof dat het al ruim 15 jaar oud is en onlangs heeft Midas Dekker nog eens weer daarop teruggekeken en toen werd hem ook gevraagd hoe kijk je daar nu naar en hij zegt van ja,
Als je ouder wordt, dan hoor je veel mensen om je heen die klagen en die zeggen van, ik ben nu 65, maar goh, ik wou dat ik nog 55 was. En Midas Dekker zegt van, ik heb daar geen enkel belang bij, ik heb daar helemaal geen behoefte aan, want als je dan weer 55 bent, dan roep je van, ik wou dat ik nog 45 was. Dus hij zegt, dat terugkijken, daar schiet je niks mee op. Je moet blijven vooruitkijken, je moet je realiseren van hoe het leven van dag tot dag is. En het mooiste wat hij eigenlijk zegt is van, de veroudering is geen verval, maar is mogelijkerwijs ook een vervulling in ons leven. En daar wil ik het graag mee afsluiten.